Welkom bij aflevering 67 Leon's Wine & Mentories. In aflevering 58 over gewürztraminer kondigde ik al aan dat ik het binnenkort zou gaan hebben over een Spaanse gewürztraminer. Ik wist toen al dat het de Val d'Avoirs uit Somontano zou gaan worden van de HEMA. En een wijn van de HEMA, dat werd ook wel weer eens hoog tijd. Tot nu toe is alleen die heerlijke False Bay Chenin Blanc uit aflevering 7 en die lekkere groene Veltliner uit aflevering 8 aan de beurt gekomen. HEMA's assortiment is wat klein en komt daarom wat minder aan de beurt, maar dat wat ze hebben heeft over het algemeen een behoorlijk hoge kwaliteit. Als je de supermarkt wijngids bekijkt, zie je dat de rode topwijnen van de HEMA allemaal omfietswijnen zijn en 5 glaasjes krijgen en dat ook alle witte en 3 van de 5 rosés omfietswijnen zijn. Uitstekende score lijkt mij. Niet onbelangrijk is ook de prijs. Groot deel van het assortiment ligt rond de 5 à 6 euro. Verder vind ik het wel stoer dat HEMA kiest voor ronde prijzen. Zo kost deze dus 5,50 en niet 5,49. Nicolaas Klein schrijft dat het een prima gewürz vol fruit en bloesemgeur is. Daar sluit ik me graag bij aan en ik voeg eraan toe dat hij lekker fris is, dat hij licht is. Spaanse gewürztraminer. Voor zover ik weet komt de druif eigenlijk alleen maar in het noorden van Spanje voor. Uit aflevering 58 wist u al dat gewürztraminer niet de makkelijkste druif is en een passend klimaat vereist. Hier in het noorden van Spanje, en met name in Somontano, zijn de condities zeer geschikt. Het gebied verkreeg in 1983 zijn DO-status. Sinds die tijd heeft de DO indrukwekkende resultaten laten zien en kan zich nu meten met de grootste Spaanse klassieke wijnen. Net zoals het Italiaanse Piemonte betekent Somontano onder de berg. De DO Somontano ligt in het midden van het district Huesca en is een prachtig overgangsgebied tussen de uitlopers van de Pyreneeën en de Ebro. Somontano heeft een gematigd continentaal klimaat, doordat het door die Pyreneeën wordt beschut tegen de noordenwinden. De wijngaarden, totaal iets meer dan 4000 hectare, liggen in weelderig groen, sterk geterrasseerd terrein op een hoogte tussen de 350 en 650 meter. De bodem bevat veel zandsteen en klei, vandaar de heldere rode kleur, en dicht bij de rivieren bevat deze ook alluviaal materiaal. De indrukwekkende dalen en kloven in het gebied zijn vergeven van grotten en tunnels uit de steentijd. Veel van deze grotten bleken grotschilderingen en handgereedschap uit die tijd te bevatten. De druiven in Somontano zijn een mix van oud en nieuw. De traditionele Moristel en Paraleta worden gebruikt voor rode wijn en de Alcañón voor witte wijn. Andere Spaanse soorten zoals Macabeo, Tempranillo, Garnacha Tinta en Blanca staan naast geïmporteerde soorten zoals Cabernet Sauvignon, Merlot, Pinot Noir, Chardonnay, Syrah en dus gewürztraminer. Voor een wijnementrie over weer een HEMA-wijn hoeft u dit keer niet zo lang te wachten, dat beloof ik. Salut, hasta la próxima!